Goedenavond, mijn naam is Ingrid van der Meer en ik wil wat vertellen over gluten. En moeten we die nou zien als een grote vriend of misschien wel een vijand? Wat zijn gluten eigenlijk? Gluten, dat is een naam voor een familie van eiwitten. En dat zijn opslageiwitten die voorkomen in de zaden, de graankorrels van granen. Granen zoals tarwe, gerst, rogge en haver. En hier een mooi plaatje ervan uit een boek. Het is een familie van eiwitten. Het zijn 50 tot 100 verschillende eiwitten, een beetje afhankelijk naar welke soort je kijkt, die heel erg op elkaar lijken, die op te splitsen zijn in gliadines en glutenines. Nou, hier een plaatje hoe dat er dan uitziet in het echte leven, die granen. Hier tarwe, gerst, rogge en haver. En opslageiwitten, als we dan zo'n mooi korreltje nemen, voor bijvoorbeeld hier van tarwe, zo'n graankorrel, en als we die doormidden snijden, dan zie je dat in die graankorrel zit het embryootje. Dat is het plantje dat uiteindelijk weer gaat opgroeien tot een hele plant, het zaadje. En die heeft voedingsstoffen nodig op het moment dat hij moet gaan kiemen en uitgroeien. En dat zit hierin, in de graan. En het is aan de ene kant, veelal zijn dat koolhydraten, veelal zetmeel. En er zitten ook opslageiwitten nodig. Dus het is gewoon een opslag dat ze nodig hebben om uiteindelijk weer uit te groeien. Nou, als je nou naar zo'n korrel kijkt, dan zit er een vliesje omheen. Als je hier dit maalt, je maakt er meel van, dan kan je of dat vliesje wel meenemen of niet meenemen. En dan heb je of de whole grain, vol koren als het vliesje erbij zit, en anders niet. Heb je mooi wit meel. Die gluten zijn heel speciale eiwitten en met name in tarwe doen ze heel speciale dingen. En daarom denk ik ook dat we zoveel tarwe uiteindelijk zijn gaan eten. Want als je, zoals ik net zei, dit maalt en je doet er water bij, dan kan je van dat prachtige deeg krijgen. Dat is vooral voor tarwe, dat je heel mooi elastisch deeg kan krijgen. Als je daar dan gist bij doet of zuurdesem en je laat het een tijdje staan, dan kan het deeg heel mooi rijzen. En vervolgens kun je er een mooi brood van bakken. En dat is heel speciaal eigenlijk voor tarwe, wat je bij die andere granen veel minder ziet. En dat is hier te zien. Je kan zo'n mooi hoog brood krijgen, vooral van tarwe. En je krijgt van die platte platen als je hetzelfde doet met rijst, met rogge, gerst, haver, etc. En ook met maïs. Dus dat rijzen van dat brood, daar zijn die gluten bij betrokken. En met name die gluten zoals je ze vindt in tarwe. Nou, en dat is hier mooi te zien. Hoe meer gluten erin zit in zo'n brood, hoe hoger het kan rijzen. Nou, wat doen die gluten nou precies dat ze ervoor zorgen dat je zo mooi dat deeg kan laten rijzen? En die gluten, dat is hier te zien, zoals ik net zei, je hebt de glutenines en de gliadines. En die vormen een netwerk. Op het moment dat er water komt bij dat meel, dan kunnen ze een netwerk vormen met van die bindingen daartussen. En dat netwerk, dat is weer zo bijzonder, omdat het desem, het zuurdesem wat je erbij doet, of het gist wat je erbij doet, als dat fermenteert, maakt dat gas. En die gasbubbels die kunnen eigenlijk contained, vastgehouden worden in dat netwerk. En daardoor kan het deeg heel mooi rijzen. Dan kan je zo'n mooi hoog brood ervan maken. Nou, dat is heel specifiek voor die gluten-eiwitten. En nou ja, zoals ik net al zei, daarom kunnen we van die mooie producten ervan maken. En dit zijn allemaal duidelijke producten waarvan iedereen wel weet van oké, dit is gemaakt van tarwe en hier zitten dan die gluten in. Bijvoorbeeld zoals brood, maar ook heerlijk gebak. Denk ook aan pizza, dat is er ook van tarwe. Durum gemaakt. Denk aan heerlijke koekjes. Denk aan spaghetti, is ook van tarwe gemaakt. Maar denk ook bijvoorbeeld aan bier, wat van gerst of wit bier van tarwe gemaakt is. Dus dit zijn allemaal producten die wij eten en waar gluten in zitten en die bijzondere eigenschap hebben. Nou zal ik dan een aantal producten, voedingsproducten laten zien. En dan moeten jullie nadenken of je ook denkt dat daar misschien gluten in zouden zitten. En er zitten instinkers bij. Bijvoorbeeld soep. Niet de soep die je zelf maakt, want dan weet je precies wat erin gaat. Maar soep die je koopt. Zouden daar gluten in zitten? Slagroom uit een spuitbus. Vlees, worst. Denk aan romig ijs. Paprika chips. Chips is van aardappel gemaakt. Hè? Die winegums. Medicijnen. Saus, sojasaus. Wie denkt dat hier producten tussen zitten waar geen gluten in zitten? Kan ik vingers omhoog zien? Oké, nou, ik denk dat wel een derde van de mensen denkt dat hier producten tussen zitten waar geen gluten in zitten. Nou, helaas in al deze producten, dus jullie hebben het niet goed, zit de gluten verwerkt.
Ik zal zo direct uitleggen waarom ze daarin zitten. Dus gluten zijn eigenlijk wat dat betreft, ik zit nog heel erg aan die vriendkant, dat zijn bijzondere eiwitten die we in enorm veel producten kunnen gebruiken. En waarom is dat nou zo? Wat is er speciaal aan die gluten? Nou, er zijn eigenlijk 2 dingen. En het eerste ding is dat gluten, dus die geïsoleerde gluten, dat is eigenlijk een bijproduct. Een bijproduct van de tarwezetmeel en de tarweglucose-industrie. Dus tarwe, we zien het hier binnenkomen in de fabriek. Dat wordt gebruikt om zetmeel eruit te halen. Dat zetmeel, daar gebeuren allerlei dingen mee. Er wordt bijvoorbeeld bioethanol van gemaakt of alcohol. Natuurlijk het zetmeel zelf ook. Zetmeel worden ook glucosesiropen en maltodextrine et cetera van gemaakt. Dus het is een enorme industrie. En zoals ik net al vertelde, in zo'n graankorrel zit een hele hoop zetmeel, maar er zit ook die gluten in. En eigenlijk is de gluten mooi, netjes geïsoleerd, die eiwitten, is gewoon een bijproduct. En dat zorgt ervoor dat je een mooi, bijzonder eiwit hebt, wat ook nog heel bijzondere toepassingen heeft en karakteristieken, dat zal ik zo laten zien. En wat ook nog eens vrij goedkoop is, want het is gewoon een bijproduct van een industrie. Dus het eerste ding wat het bijzonder maakt, het is een goedkoop eiwit. Je kan het in een mooie, zuivere vorm kan je het krijgen. En het kan, vanwege zijn eigenschappen, kan je het op heel veel manieren gebruiken in verschillende voedingsproducten. En hier een aantal van die voedingsproducten die ik net noemde. Nou, wat is nou het bijzondere van die gluten-eiwitten? Wat kunnen ze? Waarom ze in zoveel producten gebruikt worden? Bijvoorbeeld, ze worden gebruikt als eiwitvervanger in vlees om het eiwitgehalte te verhogen. Bijvoorbeeld hier heb je mager rundvlees en het is mager gemaakt door extra plantaardig eiwit toe te voegen. Dus als je meer eiwit toe zou moeten voegen via het vlees, dan komt er ook veel vet bij. Nu heb je dus een hoog eiwitgehalte en het kan mager rundvlees genoemd worden. Gluten, to glue, zijn heel goed in het plakken van dingen aan elkaar. Dus het zijn eiwitten die andere dingen aan elkaar kunnen plakken. Dus het wordt gebruikt om samengesteld vlees aan elkaar te plakken. Gluten worden gebruikt omdat ze kunnen heel goed water absorberen, verhogen van de rekbaarheid en waterabsorptie. Dat is bijvoorbeeld hier in die winegums, maar dat is ook in de sausen. Dus het geeft een soort verdikkingsmiddel is het ook. Ook voor dat ijs, dat lekkere romige, dat komt door extra gluten wat toegevoegd wordt. Het wordt ook gebruikt als een soort eetbare film of een coating om bederf tegen te gaan, maar ook appeltjes om ze mooi glimmend te maken. Er kan ook een glutenlaagje omheen komen. Verbeteren van deegkwaliteit. Je zou zeggen van nou deeg, dat is gemaakt van tarwe, dus daar gaan we niet nog eens extra gluten toevoegen. Maar dat doen we wel. En dat gebeurt met name als je brood maakt waar heel veel graankorrels in zitten. Dan is het heel moeilijk om daar dat goed genoeg te laten rijzen. En dan worden er extra van die vitale gluten toegevoegd om dat brood weer mooi hoog en fluffy te maken. Plakken van smaakstoffen, dat was met die paprika chips. Nou, chips is inderdaad van aardappel gemaakt, maar om die paprika erop te plakken, hebben ze weer gluten nodig. Dus dit zou iemand die niet tegen gluten kan, niet kunnen eten. En als laatste, het wordt ook gebruikt als vulmiddel. Bijvoorbeeld voor vitaminepilletjes om de vitamines aan elkaar te plakken, maar voor dit soort medicijnen ook wordt het als vulmiddel gebruikt. Dus blijkbaar kunnen we die gluten die zulke bijzondere eigenschappen hebben, heel goed gebruiken voor een heleboel verschillende producten. Dus dat is nog steeds een heel grote vriend voor de consument. Nou, dat is niet voor iedereen zo. En nu kom ik op het vijandgedeelte, namelijk voor mensen die celiakie hebben, zijn gluten niet heel erg goed. Die zijn intolerant voor gluten en dit is fonetisch geschreven celiakie. Celiakie komt uit het Grieks, koiliakos. En dat betekent mensen die last hebben van hun buik. En die term koiliakos, die is al 100 jaar na Christus voor het eerst beschreven. Dus toen werd al beschreven dat dit voor kan komen. Dat mensen last hebben van hun buik en met die naam celiakie daaraan vast. Maar toen wisten ze natuurlijk nog niet waar dat dan vandaan kwam. Dat is pas in 1950, na de Tweede Wereldoorlog, is dat duidelijk geworden. Dat is wel mooi, want het is een Nederlandse arts die hierachter gekomen is dat celiakie veroorzaakt werd door tarwe. En niet een heel vrolijk verhaal, maar die arts die werkte bij het Juliana Kinderziekenhuis in Den Haag. En die had celiakie-patiënten. En in de Tweede Wereldoorlog, toen er voedselnood was, en helemaal in de hongerwinter, bloeiden die kinderen enorm op, want er was weinig tarwe. Ze kregen geen tarwe te eten. En die deden het eigenlijk heel erg goed. Toen de oorlog voorbij was en een mooie lekkere witte brood binnenkwam, werd dat als eerste aan die patiëntjes gegeven. En die werden weer heel erg ziek.
En zo had hij door van nee, er is een correlatie met inname van tarwe en dat zorgt ervoor dat die kinderen zo ziek zijn. En dat is de koppeling met het celiakie. Wat gebeurt er nou bij celiakie? Dan raakt de dunne darm verstoord door het eten van gluten en specifiek gluten uit tarwe, rogge en gerst. Het is een ontsteking van de dunne darm en dat zorgt ervoor dat die dunne darm ontstoken is, dat er veel minder goede opname van voedingsstoffen uit het voedsel is. Want daar is de dunne darm voor, om alle voedingsstoffen op te nemen uiteindelijk. Nou, 1 tot 2% van de populatie heeft celiakie. En nou, dat is eigenlijk best veel. Als je rekent op de 100 man, 2 mensen met celiakie. Toch als je in je omgeving kijkt, zal je merken dat je denk ik niet heel veel hoort. En dat komt omdat het merendeel van alle patiënten die celiakie hebben, die weten het niet. Dus die zijn niet gediagnosticeerd. En het is een beetje afhankelijk in welk land je woont, of een huisarts dat wel of niet makkelijk ziet. Maar het overgrote deel van mensen met celiakie lopen gewoon rond, eten gluten, houden misschien niet zo heel erg van brood, maar weten eigenlijk niet dat ze deze ziekte hebben. Wat ik al zei, een chronische ontsteking aan de dunne darm. Je moet een genetische aanleg daarvoor hebben. Dus je hebt bepaalde genen of allelen daarvoor moet je hebben. Dat is HLA, DQ2 of DQ8. Zoals ik net al zei, het gaat over gluten die aanwezig zijn in tarwe, gerst en rogge. En wat zijn dan de symptomen? Nou, dit is een van die eerste plaatjes. Typisch kindje met celiakie die niet behandeld is. En dan zie je, nou ja, in ieder geval zijn heel klein, die afgeplatte billetjes, enorme buik. En bij kinderen zijn de belangrijkste symptomen is chronische buikpijn en diarree en groeiachterstand. Bij volwassenen zie je chronische vermoeidheid, hoofdpijn, buikklachten, verminderde vruchtbaarheid, abortus. Dermatitis herpetiformis, dat is een huidaandoening. Osteoporose, doofheid, neuropathie en in ergste geval darmkanker. Nou, zoals je ziet is dit een heel scala aan symptomen die nogal ver uit elkaar liggen. Dus je kan je voorstellen als iemand met klachten voor chronische vermoeidheid en hoofdpijn bij een huisarts komt, dat het niet heel makkelijk is om de link te leggen, nou wie weet heeft die persoon celiakie. En de ene persoon heeft meer last ervan dan de andere. Nog iets meer over die darmen en die ontsteking van die dunne darm. Hier zien we de dunne darm. Eigenlijk zagen we net het plaatje bij jou ook al, Huub. Dunne darm zit in het lichaam en daar worden het voedsel wat verteerd is en opgesplitst in de componenten, die worden uiteindelijk in de dunne darm opgenomen, zodat het uiteindelijk in het bloed komt. Nou, je hebt dus een groot oppervlakte nodig om al die voedingsstoffen binnen te krijgen. Dunne darm is 5 tot 6 meter lang, helemaal hier opgekronkeld. En het oppervlakte is nog extra vergroot doordat de dunne darm een vingervormige uitsteekseltjes heeft, de villi. Die kan je hier heel mooi zien. Dus hiermee vergroot je het oppervlakte enorm. Nou, als je hem open zou knippen en platstrijken, dan komen we bij het tennisveld, wat jij gelukkig net ook al zei. Dan heb je een oppervlakte de grootte van een tennisveld. En je kan je voorstellen dat je op die manier heel goed al die voedingsstoffen uit je voeding kan opnemen. Bij iemand met celiakie is er een ontsteking van het epitheel en krijg je dat die villi verdwijnen. En dan krijg je een enorm afgeplatte dunne darm. En dan heb je nog maar een oppervlakte van een eettafel. Dus je kan je voorstellen dat voedingsstoffen die je heel erg nodig hebt, dat mensen met celiakie die dus veel slechter en veel minder kunnen opnemen. En dan krijg je allerlei bijzondere symptomen. Er is 1 voordeel. Er is een remedie tegen celiakie. Dat is namelijk dat je gewoon een leven lang nooit meer tarwe, rogge of gerst moet eten. Geen gluten moet eten. En bij de meeste mensen met celiakie, als ze gluten vermijden in hun voeding, dan kan zo'n kapotte darm, zeg maar, wand kan weer herstellen en kan weer helemaal mooi worden. Maar dan moet je dus echt nooit meer gluten eten. Het is ook niet iets waar je overheen groeit. Je moet gewoon een leven lang geen gluten eten. Nou, zoals ik vertelde toen ik nog bij dat vrienddeel zat, gluten zit in enorm veel producten. En ook heel veel producten waar je het misschien op eerste hand niet zo zou verwachten dat er gluten in zitten. Dus je kan je voorstellen dat dit heel erg lastig is voor mensen met celiakie, die het weten, hoe ze gluten moeten vermijden. Voor mensen die het niet weten is het, die krijgen dus gluten binnen. Er is een soort ondergrens aangesteld van wat celiakie-patiënten kunnen verdragen. Maximaal mag je nog maar gluten aanwezig in 7 tarwekorrels of 11 rogge- of gerstkorrels per dag gebruiken. Nou, wat is dat dan? Als je een broodje neemt,
dan is het de gluten die in dit stukje zitten. Dat is het enige wat je een hele dag binnen kan krijgen. Moet je dus niet binnenkrijgen via bier of pizza of vitaminepillen of noem maar wat. Dus dit is wat je maximaal kan hebben. Dat is dus erg lastig. Toch nog even een moeilijk plaatje van hoe werkt het nou. Dit is het echt een moeilijke plaatje, maar dat ga ik het niet aan uitleggen. Want het is wel het is een intolerantie, dus het is geen allergie. Er zijn geen IgE-moleculen bij betrokken. Maar het is wel een immuunsysteem die op een verkeerde manier reageert en zichzelf gaat afbreken. En dat is hier te zien. De gluten-eiwitten, net als alle andere eiwitten, die worden afgebroken. Tot de bouwstenen waar ze uit zijn opgebouwd. Dat zijn aminozuren. Nou, het bijzondere van gluten-eiwitten is dat sommige van die gluten-eiwitten, die hebben stukjes die resistent zijn. Die worden dus niet goed afgebroken. Nou, die stukjes die kunnen vervolgens over het darmepitheel binnenkomen bij mensen met celiakie. Die worden dan herkend door bepaalde cellen, en dat is dat HLA, DQ2 of DQ8, antigen-presenting cellen. Die presenteren dat vervolgens aan T-cellen, dat zijn ook immuuncellen. En die T-cellen zorgen voor een hele reactie waarbij, dat is hier eigenlijk te zien, waarbij er een afbraak vindt van het eigen epitheel van die dunne darm. Dus het is een intolerantie, maar je ziet wel dat het eigen lichaam eigenlijk wordt aangetast. En dat wordt getriggerd door die resistente peptides, immunogene peptides, die je vindt in sommige gluten-eiwitten. Nou, een paar belangrijke dingen hierbij. In het begin zei ik al, er zijn heel veel verschillende gluten-eiwitten. En niet alle gluten-eiwitten hebben die resistente immunogene stukjes die die reactie veroorzaken. Ook een interessante celiakie kan op elke leeftijd beginnen. Dus het is niet altijd zo dat het meteen van jongs af aan aanwezig is. Soms ook bij verandering van het hormoonniveau kan het ontstaan. Of bijvoorbeeld wanneer mensen een zware infectieziekte gehad hebben en het immuunsysteem een beetje uit balans is, dan in ene kan celiakie zich ontwikkelen. Het komt meer voor bij vrouwen dan bij mannen. Ik zou ook niet weten waarom. En ik zei al in het begin, je moet ook die aanleg daarvoor hebben. Dus op het moment dat je in je familie iemand hebt met celiakie, is de kans groot dat je het verder ook nog in de familie zit. Dus genetische aanleg. Celiakie en ja, Huub zei het net ook al, naast celiakie, waarbij je een hele duidelijke diagnose hebt, waarbij je heel duidelijk kan zien wat er gebeurt met de dunne darm, is er sinds een jaar of 10 ook gluten- of tarwegevoeligheid. Maar eerst over celiakie. We zien dat er een toename is in het voorkomen van celiakie, viervoudig gedurende de laatste 50 jaar. En dat heeft niet te maken met dat het eerder gediagnosticeerd is, omdat mensen er meer bekend mee zijn, huisartsen. Maar dit is wel een mooie studie waarin ze konden kijken naar het percentage van mensen die celiakie hebben. En dat is gedaan aan bloed van soldaten, dus jonge jongens die in het Amerikaanse leger komen. Daar wordt een bloedsample afgenomen en al die bloedsamples die zijn bewaard gebleven. En over 50 jaar hadden ze dus bloedsamples van jonge jongens die in het Amerikaanse leger kwamen. En met behulp van biomarkers konden ze kijken of tussen die jongens, of daar jongens zaten met die celiakie hadden. Ik wil niet zeggen dat ze het zelf wisten, maar in ieder geval kan je het mooi aantonen in het bloed. En toen is dus gebleken dat over 50 jaar de toename gezien is van viervoudig van het voorkomen van celiakie. Daarnaast weten we, en dat is eigenlijk iets wat bekend is, dat de productie van vitaal gluten is verdrievoudigd in de laatste 10 jaar. Dat weten we uit die industrie, die zetmeelindustrie. Nou, zoals ik net al liet zien, wordt gluten in heel veel producten gebruikt. En we zien een sterke verhoging van de toepassing van dat vitale gluten en tarwezetmeel in heel veel voedingsproducten. En aan de andere kant zien we ook dat mensen die niet gediagnosticeerd zijn, die krijgen dus te maken met veel meer gluten in hun voeding dan 30 jaar geleden. En dat is wat we noemen de glutenload. Dus hoeveel gluten zit er in je omgeving, zit er in je voedsel. En dat wordt meer en meer. Nou, dan kom ik op, naast celiakie is iets wat eigenlijk aan het opkomen is, dat mensen zeggen dat ze last hebben van gluten of tarwe. Dat wordt gluten- of tarwegevoeligheid genoemd. Non-celiac, dus niet celiakie, wheat or gluten sensitivity. En het
probleem daarbij, het is een heel grote groep, 6 tot 10%, in Amerika is het zelfs hoger. Het probleem daarbij is dat het niet gediagnosticeerd kan worden. Dus je ziet niks fout met die dunne darm. Je ziet geen biomarkers in het bloed. Dus eigenlijk op medisch niveau kun je niet zien wat er aan de hand is met die mensen. Maar ze zeggen wel dat ze echt last hebben wanneer ze tarwe of gluten eten. En eigenlijk is het enige wat op dit moment gebruikt wordt, is omdat je niet kan zien dat het iets te maken heeft met celiac disease. Het heeft ook niet met allergie te maken. Er zijn dus geen diagnostiek daarvoor. Het enige wat je kan doen, is dat je bijvoorbeeld 6 weken glutenvrij gaat of tarwevrij. Kijkt of je symptomen overgaan. En daarna zou je weer even gluten kunnen eten. En als je dan weer terugkomt, daar waar je last van hebt, dan kun je zeggen van oké, ik ben tarwesensitief of glutensensitief. Nou, het is niet iets waar wij ons nu heel erg op richten, omdat het nog onduidelijk is, wat zijn dan die componenten uit tarwe? Is het gluten of zijn het misschien andere eiwitten of zijn het lectines? Het is nog heel onduidelijk, de studies daarover, het zijn er niet veel geweest, die spreken elkaar ook tegen. Dus dat is iets wat vrij lastig is om mee om te gaan. Celiakie is het echter wel helemaal duidelijk. Zoals ik al zei, er is meer en meer aandacht voor die hoge glutenbelasting. Dat we in aanraking komen met veel meer gluten in ons voedsel dan een aantal jaren geleden. En je kan zien dat de glutenvrije markt, en je mag iets glutenvrij noemen als er minder dan 20 ppm, dat is parts per million, gluten aanwezig zijn in een voedingsproduct. We zien dat die markt glutenvrij enorm aan het toenemen is. En het is wel leuk om hier te zien. Hieronder is een plaatje van Google Trends. Die kijkt naar waar mensen in geïnteresseerd zijn. En dit is bijna niet te lezen, maar dat zijn jaartallen. En bijvoorbeeld interesse in organic food, dat is ongeveer de hele tijd hetzelfde. Low carb, dat is een beetje aan het afnemen. Vinden mensen niet meer zo interessant. Maar gluten-free, dat is echt aan het toenemen. Dus de interesse daarvoor is groot. En dit is ook mooi. Dit is een questionnaire, vragenlijst die in Amerika aan een hele groot aantal consumenten, een enquête die gehouden werd. En een van de vragen in die enquête is aan mensen: bent u van plan om in de toekomst ofwel glutenvrij of minder gluten te gaan eten? En je ziet dat in 2013 30% van de mensen die geënquêteerd werden, hebben gezegd van nee, ik ben inderdaad van plan om minder gluten te gaan eten. Nou, dat is dus niet meer te verklaren door het aantal celiakie-patiënten, want 30% die zegt dat ze weg willen van die gluten. Dat is een enorm getal. We weten dat er wel een groeiende groep is van mensen die zeggen dat ze last hebben van gluten of tarwe, die gevoeligheid. Maar eigenlijk wat Huub ook al zei, het kan misschien ook een hype zijn dat mensen zeg maar gestimuleerd worden. Ook omdat celebrities zeggen van ik voel me zoveel beter als ik geen tarwe of gluten meer eet. Nou ja, er zijn ook dit soort boeken die onlangs verschenen zijn, die ook aan het paleo-dieet refereren. En die eigenlijk relatief slecht praten over tarwe en zeggen van nou, kijk eens of dat kan helpen als je dat uit je tarwe of gluten uit je dieet haalt. Dus het is heel onduidelijk van, is het nou een hype? En hoeveel van deze mensen die tarwe of glutengevoeligheid hebben, hebben ook echt last van gluten of tarwe en wat is het dan precies? Nou, om bij tarwe nog even te blijven, tarwe is wel een heel belangrijk gewas. Het is een van de 3 belangrijkste voedingsgewassen op de wereld. En er zitten heel veel goede componenten in. En wij zijn voor onze dagelijkse behoeften aan vezels, vitamine, mineralen en eiwitten, die halen we voor een heel groot deel uit tarweproducten. Dus als je dat weglaat uit je voedingspatroon, uit je dieet, moet je heel goed zorg dragen dat je andere dingen eet waar je dit uit kan halen. Nou, we weten ook, en dan kom ik weer terug bij mijn gluten in relatie tot celiakie, dat de veredeling van tarwe de laatste jaren, 100 jaar, vooral geweest is op hoge opbrengst, grote korrels, op goede bakkwaliteit, daar zijn die gluten ook wel bij betrokken, en ziekteresistentie. Maar eigenlijk zijn veredelaars nooit bezig geweest met het veredelen van tarwe in relatie tot celiakie. Zoals ik al zei, het zijn niet alle gluten-eiwitten die die reactie veroorzaken, maar bepaalde onderdelen daarvan. Wij richten ons binnen Wageningen UR heel erg op die glutenlood en vooral in relatie tot celiakie.
Dus we zijn heel erg bezig met hoe zouden we kunnen reduceren die immunogene gluten. Dus die kleine stukjes die in sommige gluten-eiwitten zitten en die een effect hebben, dat effect geven waar iemand met celiakie op reageert. Nou, een van de manieren die wij gebruiken is dat we kijken naar tarwerassen die minder van die ziekmakende gluten bevatten. En dat doen we bijvoorbeeld alleen al door te selecteren. Er zijn duizenden tarwerassen, duizenden. En we kijken naar veredeling, maar ook naar biotechnologie. Want als je dan een gluten-reduced wheat zou kunnen hebben, dan kan je daar dus brood van maken en allerlei andere producten die in ieder geval minder van die ziekmakende gluten bevatten. Dat is één methode. Een andere methode is dat we kijken of de gluten die celiakie veroorzaken, of je die heel specifiek zou kunnen verwijderen. Met behoud van dat je wel goed deeg kan maken. Nou, dat zou kunnen doen door een soort fractioneren, waarbij je heel erg richt op gluten die peptiden in zich hebben, of bijvoorbeeld enzymatisch. Zo zijn er bijvoorbeeld mensen met celiakie die zeggen dat ze heel veel voordeel hebben van het eten van zuurdesembrood. Dus in zuurdesem zouden bacteriën en gisten zitten die bepaalde enzymen produceren, die heel specifiek die glutenepitopen kunnen afbreken. DSM is bijvoorbeeld ook bezig met een pil, die hebben ze eigenlijk al gemaakt, waar enzymen in zitten die gluten afbreken. En dat zou iemand met celiakie, die zou dan eerst een biertje kunnen drinken, pil erachter. En dan worden in je maag-darmstelsel worden die gluten dan afgebroken. Of pizza eten. Maar daar zijn we dus ook heel druk mee. En een laatste is, kunnen we niet alternatieve granen vinden? Zoals ik aangaf, er zijn andere granen die je zou kunnen gebruiken. En die, zoals haver, zou je misschien kunnen gebruiken ter vervanging van tarwe. Het hoeft niet helemaal vervangen te worden, maar in ieder geval dat je die glutenlood verlaagt. Nou, bij alles onderzoek wat wij doen is het voor ons heel erg belangrijk om heel specifiek die peptides, zoals dit is dat plaatje wat ik eerst liet zien, die stukjes die resistent zijn en die hele reactie geven, om die goed te kunnen detecteren. En om die goed kwantitatief aan te kunnen tonen. Nou, hier is een lijst van allerlei van dit soort resistente peptides die immuunreactie verzorgen, of in ieder geval op gang brengen. En je ziet dat sommige daarvan, dat zijn de geel gearseerde, die geven een heel heftige reactie, dus een hele platte epitheel. En andere geven een milde reactie. En er zijn natuurlijk heel veel eiwitten die helemaal geen reactie geven. Niet alle gluten-eiwitten zijn immunogeen. Maar voor ons, voor het onderzoek dat we doen, is dat we heel goed juist deze kunnen aantonen. Precies de volgorde van de aminozuren die erin zitten. Want wat ook gebleken is, dat soms met één kleine verandering hierin blijkt dat er een nulreactie komt. Dus het is best essentieel om uit te vogelen wat zie je allemaal in die tarwevariëteit waar we mee verder willen. Nou, de methode zoals die normaal gebruikt werd tot nu toe is eigenlijk een ELISA. Dat is een methode om gluten aan te tonen, die een soort antistoffen of kleurstoffen, kan je het zeggen, de gluten detecteert. Het probleem daarmee is dat je geen onderscheid kan maken tussen gluten uit tarwe, rogge en gerst. Kwantificeren is lastig en eigenlijk deze antistoffen herkennen gewoon alle gluten. En maken niet het onderscheid tussen die immunogene peptiden. En dat is precies waar wij ons druk over maken. Nou, wat wij ontwikkeld hebben is een methode waarbij we liquid chromatografie gekoppeld met gaschromatografie gebruiken. Zeg maar proteomics methode. En daarmee kunnen we heel specifiek en detecteren, kwantificeren van die peptiden. De echte volgorde kunnen we daarmee bepalen. Nou, dat gebruiken we heel erg voor het onderzoek dat we doen. Nou, het laatste plaatje wat ik wil laten zien is dat we ook bezig zijn met haver. Ik zei het net al. Zou je haver kunnen gebruiken in zo'n glutenvrij dieet? Dit is een stamboom van planten, het plant kingdom. En als je hier kijkt in die stamboom, dan zie je hier bij elkaar die drie, de tarwe, de rogge en de gerst. Dus die drie boosdoeners, waar de gluten in zitten, waar mensen met celiakie op reageren. En familie daarvan, maar niet hetzelfde. Dat is deze rij waar mensen niet met celiakie niet op reageren. En daar zit haver ook bij. Nou, het is bekend, hier haver en tarwe naast elkaar, dat heel veel patiënten, celiakie-patiënten, heel goed reageren op haver. En we hebben ook aangetoond dat die epitopen die reactie tot gang brengen, die je in tarwe vindt, die zie je niet in haver. Maar er zijn ook gevallen waarbij sommige patiënten ook kunnen reageren op haver. Haver mag het logo glutenvrij dragen.
Er is een regelgeving voor, maar dan moet het natuurlijk niet gecontamineerd zijn met tarwe. Want dan is het logisch dat iemand daar slecht op kan reageren. Maar haver zou dus een optie kunnen zijn om tarwe voor een deel te vervangen. Nou, mijn conclusies. Tarwe is een van de belangrijkste voedselgewassen. We kunnen er heel mooie producten mee maken. Het is voor ons een heel belangrijke bron van vezels, eiwitten, vitamines en mineralen. Het is een heel goedkoop eiwit en het heeft heel bijzondere eigenschappen die je echt nergens anders vindt. En nou ja, we zien ook dat het enorm wordt toegepast in de voedingsmiddelenindustrie. We zien een toename daarvan. Er is wel eens uitgerekend dat als je kijkt in de supermarkt, dat in 30% van de supermarktproducten zijn tarweproducten of gluten is gebruikt. Dus dat is echt een enorme hoeveelheid. We zien dat er een toename is in het voorkomen van tarwe en gluten-gerelateerde ziektes. Aan de ene kant celiakie, dat is enorm toegenomen. Nog steeds is het 1-2%. En wees je ervan bewust dat maar een heel klein percentage eigenlijk dit ook weet, gediagnosticeerd is. En wat opkomend is die tarwe-gluten, gevoeligheid, sensitiviteit. 6-10%. Daar is nog geen diagnose voor. Het is ook nog niet duidelijk wat het effect geeft. Glutenvrije markt neemt heel erg toe. En waar wij ons heel erg mee bezighouden is, kunnen we een reductie tot stand brengen van met name die immunogene gluten die in voedingsproducten kunnen zitten. En hiermee wilde ik afsluiten en hopen dat er nog vragen voor me zijn.